Het vernijde provinciehuis wordt van de middag om 3 uur officieel liepenen door koningin de Beatrix. Die hele verre nijbouw had 80 miljoen euro kosten. Jonker de koningin zal er een groot koor met 240 leden optreden. De omjouwing van het provinciehuis is aansluitend voor het verkeer. Een bus met 80 Frieske leerlingen is in Tsjechië in de Brommervlein. De bus van Koopmansreizen uit Jobbegeer wie onderwijs naar Praag. Krijgt door de Duits-Tsjechische grens waar het vuur rond Dutsen. Alle inzittenden, leerling van ROC de Friese Poort uit Snits, konden op 10 uit de bus komen. De bettenzwaardeafdeling van ziekenhuis de Sionsberg in Dokkum bleef lang riepen. De afdeling zou dit december al sluiten, maar dat wordt nog net eerder als 2013. In een oor is aanpraat door het ziekenhuis en het zorgverzekerde de Friesland in een speciale geerkomst in Zwolle. De Friese recreatiesector verwacht het een druk Pinksterweekend. 74% van de accommodaties zitten vol, vooral met buitenlandse toeristen. Door het Simmerse Waar verwacht ze de waterlanden de topweekend. Boven dat komen er duizenden mensen naar Friesland vanwege de fiets- of sterrentocht. Joenen vannacht opklaring zijn de temperatuur zakken naar een gratis 14. Morgen weer een Simmerse dag met zinneski waar en het wordt dan 24 graden.